grote klappen. Welkom bij de Scootje Podcast. Oh, wat een klapper. Je weet wel, die vreselijk populaire podcast van Omroep Friesland. Joet vanuit wat zijn alweer de som de wedstrijd van het SKS-kampioenschap. Ik zet het IT-klokje weer op 15 minuten. En als die oorgeet, dan zit deze podcast er alweer op. Mijn naam is Arjen de Boer en naast mij zitten Geertje de Vries en de voormalig adviseur van de regerend kampioen Jaap Jongsma. Welkom. Nou, dankjewel Arjen. Zeker. Ik hoef Jim om elkaar net te introduceren, want Jim heeft bij elkaar op spallen zitten. Wij hebben bij elkaar in de klas zitten zelfs. In de klasse zitten? Ja, in de klas. Wist er nou wat voor hier dat weer? 1981, 82? In de tijd is lang nog lien dus, hè? heel lang. In de tijd is toch nog verkering hier met ene Tony. Ja. Oh, nou ben we op een hechte jongens. Welkom. Goed zo. Tony, Leuk. je kan je melden via redactie@omroepfriesland.nl. Kom er maar in. Kom er maar in. Misschien hebben we aast nog een lijntje met Tony. Goed zo. Laten we deze uitsturing beginnen met een rectificatie. Want Geertje, wij weten, daar is daar absoluut geen moeite mee, hè? Rectificatie. Nee, dat doe ik samen, maar ik weet net wat het hoe gaat. Nou ja, we hier op Starem dienen wij wat lacherig, zien hoe Marit, over de Jollebroek. Oh ja. Maar het is wel degelijk een gewoon woord. Jollebroek. Oké. Jollebroek is een wetterdichte zielbroek. Jollebroek. Dobroek zit ook wel eens. Nou ja, we nemen dat misschien even hoor, maar het is een wetterdichte broek, ja. Ja. En met zo'n salopetje, wist je wel? Precies, Nou, chalopetje. Dus Chalopetje. een jollebroek met een chalopetje. Salopetje heeft in elk geval doorgekomt. Goed zo. Dus zet me even op camera. Oké. Sorry Marit. Sorry, Marit. Jollebroek is een hartstikke goed, geef wut. En wij konden het net, wij winnen dom. Goed zo. Dan naar de wedstrijd. Want dan zie je het in het wedstrijd of in het radioboordje om commentaar te doen. Even naar die start. Want die wien die kwam werkelijk van alle kanten. Die ging alle kanten op. Ja. Nee, het wie precies wat ze voorspeld hier. De wienkracht wie variabel, hè. De wien zit 2 of 4 en de wienrichting wie nog meer variabel. Wie blabberende wien, hè, zei de waarman. En dat kwam heel erg uit, want de commissie hier een uitdaging om de baan er echt goed in te lezen. Ze moesten constant slepen, hè? Ze moesten constant slepen om het cruisezakken mooi in de wien in te houden. Kost een heel soort diesel. Dat kost een heleboel, is net goed voor het milieu. Nee. Maar goed, wel leuk voor de wedstrijd. Daar zitten wij hier voor. Ja, daar gaan we het om, hè. Ja. Ja. En want ik wie nog even bij Rinus de Jong aan boord. En die zei eigenlijk dat wie net uit luxe, die staat niet wij dienen. Nee. Maar het pakt er wel geweldig goed uit. Het is weer een uitneedzaak. Ze konden net oors. Nee. En het pakte fantastisch uit. Ja. Ja, dat was hartstikke leuk. En dat zie je vaak, hè, maar hij kijkt even op in op mij. Vaak mensen die dan net helemaal super in de start komen, die kiezen dan voor de stuurbord klap. En op het moment van starten, dan zitten wij in de dikke bui in het boordje, ging de wien wat naar rechts. Dus degene die eigenlijk van noord de stuurbord klap inzetten, die kwam over het bakboord er heel goed bij, want dan wie de wien wat naar rechts draait. Daarom wint zij zijn voordeel. Ja, nee, en dat je één keer bij een songles op kop leest, is het voor de rest heel lastig om je weer in te heljen. Klopt. Dan heb je vaak een uitgerekte peloton met zulke wedstrijden. En iedereen doet vaak de logische klappen. Want er moet je 2 extra klappen van. Nou, ken vaak net uit. Hè? Dan zie je de verschillen in het peloton. En alleen naar de wien wie is variabel, dat het ik wel weer eens even spannend wordt. Ja, want er winnen nog wel wat wisselingen. Zeker. Ja, vooral in die middenmoord. Rinus Ja. de Jong, die wie natuurlijk maar die jouwer wie 4 fot. Ja. Trouwens, maar die jouwer, voordat hier nog de noemer treien. Ik weet dat zij ambities zien om, ze woont van het kampioenschap gaan. Dat zit er net meer in, hè? Nou, Ze staan 8e en ze hebben nou, ze Ja. lezen Safvolle achter op voor de de noemers. jouwers zit het kampioenschap denk ik er net meer in. Nee, we Dat- zitten nou in de tweede week en we kunnen Ja. best wel een soort favoriet een keer voortstrepen. Ja. Ljouw het hien we al. Maar, Voortstreept. ja, precies. Ja. Nou, ik denk Jereveen. Jereveen. Eerlijk zijn. Ja, die hebben nou een adviseur. Nou, dan show je wat er van komt. Ja, Ja, die ken ik goede commentaar aan, toch? Nee, maar Jereveen is ik voor, denkst du dat ik? Ja, nou, dat zitten je hen of jouw potjes. Hè? Dus als ze jouw geringen, zou je even rekenen. Heerenveen jouw geringen, dan komen ze nou wel weer een heel eind. Maar dan moet alles mee zitten. Dus is die druk op de ketel. Ja. Ja. Ja, nou ja, er zit inderdaad druk op de ketel. En waar kunnen we dan nog meer? Snits? Lemmer, Ja, Lemmer? Lemmer doet leuk mee, zeker. Ja. Ja, maar waar we Hij voortstrepen? wil Oh, Futsen, dan Ik wordt de word orenkant. voorstrepen. Ik word de orenkant Ik op. zit in de positieve dingen. Nee, ik zit bij mij is het glas altijd heel leeg. Ja, dan wordt ze verstrepen. Nou ja, ja, strepen een eind vet al. Ja, toch? Jouw streep, Jereveen. Jereveen streep, Snits. jouw streep. Streep. We krijgen dus, in vergelijking met vorig jaar, een volslijn nij podium. Ja, Zo zou je het kennen. nou, dat zou Sammer kennen. Ja. Ja, Dus, dat is goed opmerken.
Nou, dank je. Dank je. Compliment even. Nou, dat wil ik zuur nog op. Dan nog even naar Akkerum, want Akkerum, dat is eigenlijk de die-winnaar. Hij finisht als stredde, maar zit nou als tweede in het algemeen klassement. En de statistiekjes er even bij. In 2012 en 2018 wie zijn beste resultaat. Een derde plak op het podium in het algemeen klassement. Ja, het nou net heger als strijden is hij eindigen. Nee. Dus, Dus? dit hier maar. Ja, dus wat? Dit hier? Dit hier maar. Ja? Ja. Denkst je ook dat, want ja, we zeker hield iets van Grauw hier net een goede start, toch Jaap? Nee. Nou, Oorstein. ja. Op het moment van starten wie dat oké. Alleen toen kwam die buien in die start. Ja. En toen draaide wie naar rechts. En Grauw zit helemaal links. Ja. Zelfs Heerenveen. Dus dan kom je daar net meer bij. Dus dan is het hoe gesteld met jou en Janne Wout. Die klapt naar de goal ding. Ja, Dus maar staat op zich weer oké. Alleen de winddraging in de eerste rak. Wie finesse ver. Dat nekte hem. Ja, maar goed, als je nou zorgen naar bijvoorbeeld Heerenveen, in vergelijking met Heerenveen, Grauw hield wel plakje voor plakje hield hij wat naar voren. Ja. Wat Heerenveen Bigelieks net slagen. Nee, klopt. En dat is, ik heb trouwens ook even aan boord zitten. Als je in zo'n momentum zitten dat het krijgt net even vol en je zit in het peloton en je hebt krijgt net even een mazel, Ferry en Del. Ja, dan binnen het hele moeilijke wedstrijden en Grauw pakt de lemmer nog op een finish. Hè? Ja. Alle respect, gewoon erin bloeien geloven, komen altijd kansen, dus nooit op je aan. Ja. Dat doen ze heel goed. Ja, Ja, ja. dus Want ze zou het tolf de lijn, hè? Zeker. En als ze daar lezen bleven wie het nog volle spannender was in het klassement. Ja. Ja. Nee, zeker. Maar dan doet die formule, ja, ik wou het haast net een seizoentje wel omzwagen, maar dat doet dan toch blikken dat het toch wel spannend is. Nou ja, ik weet net dat dat de formule is. Nee? We Nee, zullen het dan weet ik nog niet. we zullen het dan Ja, nog lezen gewoon kennen? ik on discussies. En we weten dat een Jasper Visser er een heel soort ondocht. We weten dat Siberen van der Wischa heel serieus dwaande is, mijn discussie. Nou, Grauw weten we natuurlijk wel, hè? De Douwe Visser, al jaren. Ja. Dus ja. Maar ze zijn toch al heel Om noten serieus. steeds Niet dat echt het van- serieus, Heerenveen is serieus. Ja, dus om noten steeds komt van een formule, dat weet ik net. Nee, maar Nee. je moet ook even zo'n start. Hè. We hebben kijken wat hier starten ben natuurlijk steeds meer bepaald. Ik met de eerste cruise, maar vooral de start op zich. Dus dan moet ik even een beetje goede fut komen kennen. En dan, dat is wel een kwart voor de wedstrijd eigenlijk. Ja. Ja. Nou, en je het gelok. Ja, je wordt Ja. een beetje erbij. Goed jongens, nou we hebben een heel soort alweer praten over de wedstrijd. Dan is het nou tijd voor een stukje verdieverdage. Nou, Ja, want we zijn daar onder het gebaksklassement, Geertje. Want ja, de grote vraag natuurlijk. Hier is Toon van der Moorn een gebakje bij de routebespreking van Wortzijn. Ja. Ja, Ja. ik weer, want bij wat zijn hebben we altijd cake, hè? Ja, Altijd dat is koffie met traditie. cake, Ja, altijd. het is correct een begrafenis. Ja. kijk, ik doe een meidje. Ik doe een meidje. De laatste ronde. Nee, doe maar. Nee, maar ik wou eventjes apart hellen. Ik moest even met Jurjen mee en hij zei, dit hebben we voor jou. En dan kan we 2 bakjes omzetten. Ja, Maar Maar alle jaar uiteindelijk 8 stukjes oranjekoeken. Die heb Oké. ik net alle keer zelf opeten. dat Die toch heb net? ik u deelt. Ja, Maar ik er heb is nog er één. oerhouden. En dat wordt nou dus de officiële test. Dus we krijgen nou te jaren wat het cijfer wordt van het Hoor. gebakje Ja. van Wortzijn. Want eventjes, een gebakje gewoon op de Sveenhoop, een zoon 8. Op Ter Henne, het gebak kreeg een 8. Lang waar, mijn crème, wie een jochen. Starum, wie slagremmen. Van een bakker uit Koudem. Ek een jochen. Ja, en nou komt dus Dan ben ik de blij. verjering van de Frieske Jannie van der Heijden. Maar Ja, het is natuurlijk smaken verschillen, hè? ja natuurlijk. Dus het Ja, is maar- Ja. Ja, die beoordeling. Ja, dat Ja, klinkt wel als een voldoende. Vind je dat? Deze koek is heel lekker. Oké, Zit spice in? ja, Spicy. Spicy. koekje. spicy. Maar we moeten nou eigenlijk wel naar een cijfer. 9,2. Een 9,2. Nou, er gaat gejuich op hier nou in Wortzijn. 9,2. Ja. Het klassement bij de SKS is misschien net zo spannend, maar Maar- het gebaksklassement razendspannend. Goed, jongens, hoe de wien waait. Waait het rokje van Geertje. Hoe komt het met de wien morgen in Eerlehuizen? Oh, ik is even net praten. Geert zet hem in de volgende. Wist je het? Nou, ik heb vanmorgen wat jongen, dus we waren windje 3 of jou, wat ik heb van jongen hier. Ja, want sorry dat ik je interrumpeer. Ja. Ik heb namelijk ook nog een joggersvraag. Die stuurt je mooi op aan. Nou. Wat denk je hem? Kan de wedstrijd van morgen eindelijk weer eens een keer terug in? Groet van de wedstrijdcommissie van Eerlehuizen. Ja, natuurlijk. Ja, morgen je terug. Ja, Ja? ik weet al- Ja, morgen je terug. Nou, ik ga net altijd terug. Nee, maar voor deze kinderen. week is het zoveel luchtdruk verschiltjes, dus daar bloedt er wat wind staan en als er warmte komt aan het eind van de week, nou dan hebben we het weer in mijn maar de komende dagen zoek ik het dan wel Ja, positief. zeker. ja morgen gaat hij terug. Dat ook. En ik hier Sjoen
dat we ik een heel lang cruiserek waan kennen. Dat die mooi in de lengte van de fluzen Zo stiert. fantastisch. Oké, en dan mijn gate. Dan hoop ik dat ze er een gating gooien. Maar Ja. daar is ik een nieuwe wedstrijdcommissie. Dus ik even wachten wat die jongen door. Ja. Ja. Oké, dan nog een vraag. Want had Willem Zwager vandaag goed slept? Want dan heeft de Arone Sneu en hij zo zei van, nou Willem, ja, die slept gewoon echt heel min. En dan willen de mensen toch graag weten. Had hij goed slept? Het al zijn hoor, maar ze maar bij me sliepen. Maar Had hij dat echt zo? Daar zit ik op de wacht. Hij is even de lijver uit. Het Ja. is, jongens, dus, Nee. ze hebben, dus even voor de mensen thuis. We hebben dus Jaap en Tony en Geertje en Willem. Hoe maar zo dit is dan weer uitleggen? Jeanette, denk erom, ja. Maar, Nee, oké. nee, maar ik weet net hoe te slippen. Nee, dat wist hij Nee, in. ik heb het net ik heb Willem zelf net sprutsen gehoord. Wie net bij de routebespreking. Nee, is dat een teken? Nou, eigenlijk net, hè? Want heel vaak komen de skippers net bij de routebespreking, hè? nou, Dat wisselt Willem wat. vond meestal wol. Maar heel vaak is het zo, dan worden ze nog even zielen. En dan sturen ze een van de bemanningsleden. Ja. Ja, dat wie trouwens opvallend. nou, Dat heeft ook jongen. ja. Dat wist weet ik net al wel, hè? Jawel. Wat? Nou, wij zijn wij waren even aan het voorbereiden. Hè, want we natuurlijk mijn eerste dag. Dus je moet een beetje inside information. En toen zeer wij de G van het pittoreske Grauw. Ja. Die zeer wel heel betiert het wet erop. En nou, dat vind ik altijd wel een bepaalde macht uitstralen. Hè. En niks aan tafel oerlitten. Dus gewoon gaan van je oertjes even mij pikken. Je kan mij eens even gaan te zielen waar we gek in. Maar zoals Vliegen hier met Heerenveen ding weet ik vaak even iets verder van de wal. Want er binnen omstandigheden op dat moment, zei ze krijgen een wedstrijd, zit je Ongeveer, dichtstbij. ja, ja. Dus dan heeft het mijns in mijn eigen net zo heel veel zin. Maar dat is mijn persoonlijke mening. Maar dat ding Grauw heel goed. Ik heb naar de concurrentie, Sjanleden jongens, we gaan ervoor. Wij zijn er al klaar voor. Wij binnen Ja, scherp. vond ik wel een mooi signaal. Nou zeker, want we hebben nog jouw wedstrijd te keer. Maar op waar zoen je hem nou je hem geld zitten? Grauw. Grauw. 100%. En doe ik? Ik. Ja? Ja, Want dan ja, begon ja, bij Heerenveen ja, en dan ja, nooit waar ja. het jij naar voort en nou is het grauw. Ja, ik ben echt vrouw. Ik wissel continu. Hoe de wind waait, waait hij Ja, ook. een rokje, ja. Zo is het. Nee, maar van, dat is, want ik heb echt het idee, mijn grauw, hij wil revanche. Ja. En dat krijgt hij. En dat krijgt hij. Als hij staat trogget, dan krijgt hij dat. Maar nou, ja, dat is eerst stuurt toch ik weer. Dan zitten ze toch even achterin dat veld. En dan just wel van ja, komen deze punten erbij, dan is het heel spannend nog in het klassement. Ja, en Ja. wat je ik hoor is, jongen, dat hij zijn kansjes afwacht. Of tenminste, die de krijt, die pakt er. Hè, dus hij komt van Tolen de plak. Waar kwam hij Ja, bij? 12. Ja. Nou ja, dan heb je het al weer aardig naar voren zielt. Ja. En ja, dat vind ik toch wel... na Samin eerste raak, dan heb je gewoon heel goed zield. Ja. Dat is een teken van macht. hè? Ja, vind ik Ja. wel. Dan, Ja, zeker. Aan de andere kant, ik met Pieter Meter, wie ik onboord en die zei, we pakken grauw ook nog even. nou ja, ik jij het hem zitten, maar Hij gaat trouwens- ik ken hem ook een lied. Ja, Ja, hè? ik zie Oh, nu- wacht even. Net vertellen. Net vertellen? Nee, want dan was mij nog wat vreden. Ik moet daar wat vragen. Ja, wat is die moment? Ja. Natuurlijk. Oh. Het moment van Geertje. Ja, dat Ja, komt Joen. dat komt Joen. Ja, Want? dat komt nog. Want? Want dan komt Pieter Meter als Piet Paraat op het podium. Ja, Nou, dat, dat dat wie eigenlijk nog geheim. Ja, Oh ja. maar dat houden we geheim. Oh, Dat horen we- horen dat ook horen we- geheim. Dat horen we Ja, nog geheim. Dat zei ja, ze ja. niet. Nee. Maar Pieter Meter gaat Joen bij het verkleedfeestje van Akram Akram. verkleed als Ja. Piet Piraat. Ja. Naar de prijsuitreiking. En hij gaat ook naar de prijsuitreiking. Ja. Als hij bij de eerste traaien komen Nou, dan dat weet zoerde ik naar de prijsuitreiking Hij is komen. te redden worden. Ja. En toen zei de commissie, komst dan ik verkleid? Ja, het er zijn. Nou, Dus trekt, dat moment komt nog. Dat trekt publiek. Dat, Ja. Nou ja, zeker. En dan mijn lapje voor Ja, tegen. dat denk ik. Die piraat heeft een lapje verdelen. Ja. En dan denk ik Piet. gewoon met zijn haak, toch? Of is dat Nee, kapitein Haak? Kapitein Haak. Ja, nou ja. Oh, dat het Piet Piraat net? Ken je klassiekers. Oké, goed zo. Nou jongens, Matten we dan, binnen er nog dingen die wij behandelen, Matten? Ik zou het eigenlijk net weten. Ja, nou ja, komt er misschien nog? Ja, Maar we denken over de hele mannen. zien we dat even van? Ja, de hele mannen, want De valse start. de wie een valse start. De wie een valse start voor Langwar. En er gingen twee Jochen. bordjes omheen. Ja. De noemen Jochen en noemen 5. Nee, traaien. Of treien. Ja. Maar wij hebben treien Eerst- nooit jongen. Eerst noemen traaien. Ja. Ho! Voor hip. Zoek het krek uitlezen. Nou, heel kwaad nog even uitlezen. Eerst noemen traaien, maar de zeerste ik dat die man, er stier een man bij, die drukt hem heel goed wennen onderen. Hij wees hem, wennen onderen. Oké. Dus toen dacht ik al van, oh, dat kon wel eens een foutje west hebben. En dat had de wedstrijdcommissie Tajon, we hielden het verkeerde bord. Oké, dus alleen nog Langwar, Alleen die nog vals. Die had Langwar. trouwens echt een rondje draait. Hè. Die Ja. moest weer op een oude stad Ja. in komen. Ja. Hele mannen mochten gewoon terug in. Dus Ja. hele mannen is gewoon Maar ja, afsketten. de hele wedstrijd had er betiezing was bij u, commentatoren, van wie de hele mannen nou vals of net. Ja. Maar goed, gelukkig dan is het toch wel fijn dat we dat nou dus gewoon, dat we dat het helder iets We hebben. rust zetten, Ja. toch? Hartstikke mooi. Meestal rustig sliepen gaan Ja. en een leuk het feest in, Johan. Dus dat... En waar weet Jaap,
komen we Piet Piraat ik nog zien. Oh ja, dan geven we Ik vond er het hartstikke leuk. We matten er echt uit. Ik vond het hartstikke leuk dat de vier is, Jaap. Dan bist er mooi weer. Ja. Het radioboordje. Geertje, dan bist er natuurlijk alle dagen. En ik zou zeggen, graag ontmoeten. Dan ben we dus in Eerlehuizen. En uit betrouwbare bron weten we, die wedstrijd gaat Savisa terug. Ontmoeten.